Daar zitten we dan in de prachtige Ente. Jullie gaan allebei naar het EK toe, broer en zus. Ja, klopt. Hoe is dat? Maar komt dat niet zo heel vaak voor? Ik denk wel dat het iets unieks is inderdaad. En ja. Het is wel leuk omdat dan, dat we dan met z'n tweeën er naartoe kunnen. Hadden jullie dit verwacht? Ja, vorig jaar heb ik dan het EK gewonnen. Dus ik had sowieso een stadplek als ik vormbehoud toonde. Ja, en vormbehoud was dit seizoen wel goed gekomen. Ja. En ik heb een paar weken terug een trainingskamp gehad met de KNWU. En toen was eigenlijk voor de voorselectie van Tour de l'Avenir. Ja, die ging uiteindelijk niet door. En daar heb ik ook doorgekregen dat ik wel op de lijst stond voor het EK. En vorige week dan daar bevestiging van gekregen. Dus dat is mooi, ja. En hoe hebben jullie dit seizoen eigenlijk een beetje beleefd? Ja, gelukkig hebben wij wel buiten kunnen trainen natuurlijk. Want hier was het nog niet zo streng als in Spanje bijvoorbeeld of dat soort landen. Dus dat was wel fijn, maar het was wel veel alleen trainen en veel uren alleen maken. En ja, er zit natuurlijk één jaar eigenlijk verschil tussen jullie. Ja. 19 en 18. Hoe zijn jullie zo begonnen met wielrennen? Hebben jullie gewoon het van elkaar overgenomen? Of wouden jullie het allebei al? Nou, het zit eigenlijk echt in de familie. Opa die was ook heel goed en toen gingen papa en mama fietsen. Die hebben elkaar daar ook leren kennen. En toen ging Rick fietsen en zat ik nog op turnen. En toen wou ik ook heel graag fietsen, omdat ik dat bij Rick zag. En toen ben ik eigenlijk ook een beetje overgegaan op het wielrennen. Maar je ziet dat hij een Jumbo-Visma shirt aan heeft. Jumbo-Visma heeft net aangekondigd dat er een vrouw ploeg is. Zouden jullie bij dezelfde ploeg kunnen rijden? Ja, dat weet ik niet. Volgens mij bestaat die ploeg wel uit 12 hele toprenners. Dus de kans dat ik daar kom is volgens mij wel erg klein. Nog klein. Dus nog klein. Ja, want misschien later een keer. Maar ik denk nog niet volgend jaar als SCS belofte. Ja. Het zou mooi zijn. Het zou heel mooi zijn. Ilse is zeg maar al Europees kampioen geworden. Hoe reageer jij daar dan op? Dan ben je helemaal... Ik was bij de finish en ja, er was geen beeld of niks. Dus het was echt van, ja, Ilse Pluimers rijdt weg. Toen moest je nog 10 kilometer of zo. Ja. Ah, toen werd het 5 seconden, 3 seconden gaan ze eraan. Nou, ze teruggepakt. En toen in één keer zeiden ze, oh, Ilse is weer weg met 10 seconden. Dus ja, kom op, ik werd al helemaal gek. En toen kwam ze door die laatste bocht en toen zag je wel dat ze genoeg had. En ja, toen was het zo snel mogelijk naar de finish. En hij stond ook op een plek waar hij niet mocht komen. Nee, ik stond bij de interviewtent en ik werd er eigenlijk al weggestuurd. Maar ik zei van, ik wacht hier even, want ik wil even zien hoe ze over de finish komt. Dus toen na de tijd meteen naar haar toe en dat was wel een leuk en speciaal moment, ja. Ja, en voor dit seizoen, gaan jullie nog koersen rijden in het buitenland? Of is alle focus nu zeg maar op het EK gericht? Ik heb sowieso niet meer zoveel koersen met het EK is dan ook echt mijn eerste koers. En dan heb ik, of volgens mij kwam vandaag naar buiten dat het WK dan ook wel weer voor ons wordt georganiseerd in Italië waarschijnlijk. Maar ja, of de kans dat ik daar, moet ik nog wel eerst geselecteerd worden natuurlijk. Maar voor de rest heb ik alleen nog waterslee. 3 dagen en dan is ook al mijn seizoen weer voorbij. Ja, dus ik heb niet meer zoveel. Ja, ik heb dan eerst NK nog deze week en dan dus EK en dan een meerdaagse in Italië. En dan is het inderdaad nog even kijken hoe alles ontwikkelt met corona. Er zijn wel een paar koersen, maar het is allemaal nog een beetje niet precies. Als je nu moet zeggen, waar staan jullie over, laat zeggen, 5 jaar? Nou, ik hoop dat ik dan bij een hele mooie ploeg zit en dat ik nog verder ontwikkeld ben. En ja, dromen is natuurlijk wel prof worden. Ja, we gaan het zien hoe dat gaat worden. Ja, precies hetzelfde, ja. Ja, het liefst prof natuurlijk. Dat is wel het doel. Dat is wel de grote droom, ja.